De SGP houdt voet bij stuk. Geen plaats voor vrouwen op de lijst voor de Tweede Kamer. En dus ook geen plek voor Lilian Jansen. En dan denk ik, SGP, willen is kunnen. En in Vlissingen kan het wel. En daar ben ik super trots op. En verder in deze Zeeland nu. Taakstraf voor overvaller met spijt. En geen kijkje op, maar in de Zeelandbrug. Goedenavond. Ondanks eerdere afwijzingen hield Lilian Jansen hoop dat zij toch een plaatsje kon bemachtigen als eerste vrouw op de SGP-kandidatenlijst voor de Tweede Kamer. Ze was naar voren geschoven door de Vlissingse afdeling van de partij. Maar sinds vanmorgen is het realiteit. Er is geen plaats voor Jansen. Een kleine mediastorm vandaag rond Lilian Jansen. Als vrouw staat ze niet op de SGP-kandidatenlijst voor de komende Kamerverkiezingen. Ik denk, wat is er dan mis met mij? Ik bedoel, volgens mij voldoe ik gewoon aan alle dingen. Ik wil uitleg, ja. En die krijg ik niet. Die willen ze gewoon niet geven. Ook al wordt er indringend naar gevraagd door het bestuur van Vlissingen. Die wordt niet gegeven. Het feit dat u vrouw bent en dat gevoelig ligt nog steeds binnen de SGP, ja, dat is toch de reden? Ik kan dat niet invullen. Ik weet inderdaad, wat u zegt, bevestig ik. Het ligt inderdaad gevoelig. Aan de andere kant zijn er ook mensen die er wel voor zijn. Want Jansen zegt vandaag de nodige reacties te hebben gekregen van andere SGP-vrouwen. Die ook boos en teleurgesteld zijn. Ja, de ene reageert wat feller en wat recalcitranter dan de ander. Ik ben over het algemeen een kalm iemand. Dus ik reageer nu ook kalm, maar ik ben wel teleurgesteld. Ja. Lilian Jansen kwam in Vlissingen als eerste vrouw in een gemeenteraad terecht voor de SGP. En ze blijft trouw aan de partij voor de gemeenteraadsverkiezingen van maart. Ik ben weer voorgesteld als lijsttrekker en daar heb ik ook ontzettend veel zin in. Maar het is toch mijn stadje hier en ik doe dat werk met heel veel plezier. En het mooie is, er staan 15 kandidaten op die lijst, waarvan 8 vrouwen. En dan denk ik, SGP, willen is kunnen. En in Vlissingen kan het wel. En daar ben ik super trots op. En hier in de studio collega Ariana Laforte. Ja, Ariana, komt dit nieuws nou eigenlijk nog onverwacht? Nee, niet helemaal. Want als je ziet, een paar maanden geleden haalde een Vlissingse SGP-motie op een SGP-landelijke partijbijeenkomst haalde het niet. Het ging over de grondbeginselen van de partij. Daarin staat nog steeds dat een politiek ambt niet bij een vrouw hoort. Ja, Vlissingen wilde dat eruit hebben. Ja, het feit dat die motie het daar niet haalde, gaf wel aan dat een deel, zeker van de landelijke partijtop, er nog steeds geharnast in staat. Ja, terwijl de achterban eigenlijk al veel verder is. Hè. Kijk naar een vrij liberale SGP in Vlissingen. En ook veel SGP-vrouwen werken tegenwoordig naast hun gezin. Ja, gaat die druk misschien er nog voor zorgen dat die kandidatenlijst nog wordt aangepast? Nou ja, het is een conceptlijst, maar Lilian Jansen zelf verwacht geen aanpassingen. Wel werd vandaag bekend dat het Clara Wigman Instituut voor Vrouwenstudies er naar aanleiding van deze kandidatenlijst er nogmaals gaat aandringen bij de minister van Binnenlandse Zaken. Ja, om de gang van zaken bij de SGP onder de loep te nemen. Hoofdstuk nog niet gesloten dus. Ariane, dankjewel. Tegen de man die zich na ruim 9 jaar meldde als dader van een overval op een tankstation in Terneuzen is een werkstraf van 240 uur geëist. De man drong in 2016 het tankstation binnen, bedreigde een medewerker met een pistool en ging er met €700 vandoor. Maar de man kreeg spijt en meldde zich in maart dit jaar bij de politie. Volgens de officier van justitie zou normaal gesproken een celstraf van 3 jaar passend zijn bij een overval zoals deze. Maar daar ziet hij deze keer toch vanaf. Daarin houdt hij niet alleen rekening met het feit dat de man zichzelf meldde, maar ook met het feit dat de man zijn leven ondertussen aardig op orde heeft. En dat zou teniet gedaan worden door een celstraf. Of de rechter het daarmee eens is, horen we over 2 weken. Dan volgt de uitspraak. Niks mis met deze aardappelen, zou je denken. Toch zijn ze onverkoopbaar. 190.000 kilo staat er nog in de schuur van Dirk Steijaert in Grauw. De aardappelmarkt dit seizoen is een beetje onstuimig. Het begon goed, we konden er goed geld voor krijgen. Dit jaar is die markt na april neerwaartse spiraal gekomen. Doordat de nieuwe oogst vroeger is dan verwacht, is de oogst van vorig seizoen onverkoopbaar geworden. Verkeerd gegokt en dan zit je ermee. Maar het restant aardappelen onder kostprijs verkopen voor verwerking tot veevoer, dat wil hij niet. Dus is Dirk een reddingsactie gestart. Via een bedrijf dat restpartijen opkoopt tegen voedselverspilling, hoopt hij zoveel mogelijk aardappels alsnog te verkopen. Zodat deze hoop aardappelen toch nog een goede bestemming krijgt. En dat ze in ieder geval opgegeten worden door mensen in plaats van door een koe. En sinds de actie is gestart is al zo'n 30.000 kilo gered. De tijd tikt, want over 2 weken moeten deze kisten plaatsmaken voor de nieuwe oogst.
De week begon voor offshorebedrijf Oos International in Cereskerken met mooi nieuws. Het bedrijf heeft opnieuw een grote order in Brazilië binnengesleept. Oos gaat de komende jaren olieplatformen onderhouden en weghalen. Een megadeal. En nu wordt langzaamaan duidelijk wat de gevolgen van de deal voor het bedrijf zelf zijn. Met de opdracht is zo'n 200 miljoen euro gemoeid. Daarvoor levert het Zeeuwse bedrijf onder meer 2 zogenoemde liftboats die zichzelf kunnen oplichten uit het water. Ja, dit contract maakt een onderdeel uit van 4 andere contracten. Dus het is de eerste stap tot best wel iets groots, zeg maar, voor ons bedrijf. Dus met deze 2 liftboten, noem ik het, gaan we dus de olieputten afdichten. En dan komt er vervolgens nog een contract voor 2 grote hijsplatforms. Behalve het onderhoud mag Oos ook een aantal olieplatforms slopen van Petrobras. Het contract levert veel werkgelegenheid op bij Oos. Ja, dan praat je over 65 mensen onshore. Dus die aan de wal werkzaam of extra nodig zijn. En 625 offshore. Dus dat zijn flinke aantal. Maar dit zijn directe banen. Ja, indirect creëer je ook heel veel reuring en banen natuurlijk. Het komend jaar wordt een druk en spannend jaar voor Oos. Want het bedrijf heeft nog een jaar voordat de klus bij Brazilië begint. Steeds meer mensen sporten en dat blijkt een gat in de markt voor personal trainers. En in Zeeland lopen er daar veel van rond. Samen met Friesland is de stijging van personal trainers hier het grootst. In vergelijking met 10 jaar geleden lopen er hier nu 8 keer zoveel fitnesscoaches rond. Oké, doet er nog 5 keer en dan gaan we naar de volgende oefening. Ja, oké. Ruben Haverbeke werkt al een jaar of 10 als personal trainer in Zeeuws-Vlaanderen. Ook hij merkt dat het aantal personal trainers toeneemt. Maar bang is hij daar niet voor. Je merkt inderdaad dat er steeds meer collega's komen. We merken zelf ook dat het elk jaar toch weer ietsje drukker wordt. Dus dat is eigenlijk heel positief. Het is kleinschalig. Mensen hebben privacy. Er is toch ook wel een grote groep die zich daar prettig bij voelt. Die grote vraag naar persoonlijke begeleiding past in het plaatje van sporten anno 2025. Uit onderzoek blijkt dat steeds meer mensen een sport willen uitoefenen die ze alleen kunnen doen of 1 op 1. En dat er steeds meer personal trainers komen lijkt dus een logisch gevolg. Ja, je merkt ook wel een trend dat mensen steeds individueler gaan sporten. En dat merk je voornamelijk in de fitness, denk ik. Ja. Voor iemand zoals Marjan, die graag wilde afvallen om weer te kunnen paardrijden, is zo'n personal trainer de ideale uitkomst. Ik was niet gelukkig met mezelf, dus ik ben toen een beetje gaan googlen en zoeken. Toen kwam ik op No Time Fit uit en die leek me wel heel interessant en een contact opgenomen. En persoonlijke aandacht, die stok achter de deur, die krijg je heel erg, dus die heb ik ook nodig. Maar de ene personal trainer is de andere niet. Het is namelijk geen beschermd beroep, dus iedereen kan zich inschrijven en aan de slag gaan. Er zijn wel mensen die vinden dat het eigenlijk wel een beschermd beroep moet zijn. Dat begrijp ik ook wel. Het zou misschien ook wel de consument kunnen beschermen. Maar in de praktijk merk ik wel dat als mensen gewoon niet tevreden zijn, dus, dan stoppen ze vanzelf. En dan zo'n personal trainer die het dan niet goed zou doen, die heeft dan ook gewoon niet genoeg werk en die stopt dan meestal ook gewoon. Dus het filtert zichzelf wel uit? Ja, dat gevoel heb ik wel in ieder geval. Heel goed hoor. 10 nog. We praten erover verder met Lonneke de Klerk. Ja, deze personal trainer zegt vol vertrouwen, het filtert zichzelf wel uit. Zijn er mensen die er misschien anders over denken? Nou ja, ik wil niet zeggen dat organisaties zich zorgen maken, maar er zijn wel organisaties mee bezig. Hè? De beroepsverenigingen bijvoorbeeld. Zo kan je je als personal trainer laten certificeren en dan kom je in een soort bestand te staan waar mensen in kunnen zoeken. En dat moet dan in ieder geval zorgen voor een bepaalde betrouwbaarheid. Maar goed, dat doet niet elke personal trainer, omdat het dus niet echt nodig is. Ja, je stipt het al even aan, hè? Die beroepsvereniging. Willen die misschien wel dat het een beschermd beroep gaat worden? Nou, uit die hoek heb ik die roep specifiek nog niet gehoord. NL Actief, de beroepsvereniging van fitnesscoaches, die zegt eigenlijk dat die stijging in personal trainers toch in de eerste plaats positief is, omdat het betekent dat steeds meer mensen gaan sporten. En datzelfde signaal hoor ik ook van fysiotherapeuten. Het is ook niet zo dat mensen aan de lopende band met blessures bij hun binnenkomen vanwege slechte begeleiding. Die fysiotherapeuten zeggen wel, kijk goed wie je in de arm neemt. Dus vraag naar hoe iemand is opgeleid, wat voor ervaring iemand heeft en bepaal daar op
bepaal daar je keuze op. Ja, maar ga vooral sporten dus. Lonneke, dankjewel. Het was een opzienbarend berichtje van de politie, maar de gevolgen zijn niet klein. Want het nieuws over de indringer die vorige week in de Zeelandbrug vast kwam te zitten, maakt de tongen los. De provincie die doet ondertussen aangifte, terwijl de rest zich afvraagt, hoe kom je daar nou? Op deze bijzondere plek in de Zeelandbrug zat een man vorige week 12 uur opgesloten. Een grote betonnen ruimte waarbij het plafond steeds lager wordt en het verkeer hierboven zorgt voor een permanente onweerstorm. Ik werk 5 jaar bij de provincie, maar ik heb een aantal collega's gevraagd die er al 25, 30 jaar werken. En dit verhaal heeft nog nooit iemand gehoord. Dus het is echt wel een bijzonderheid, zeg maar. De ruimtes onder de brug zijn niet leeg. Er liggen allerlei belangrijke kabelverbindingen. Er liggen in ieder geval stroomkabels, datakabels met name, ja, die een verbinding vormen tussen Schouwen-Duiveland en Noord-Beveland, zeg maar, om de stroomtoevoer, datatoevoer, ja, naar de mensen te voorzien. Dit soort ruimtes zitten tussen alle 54 pijlers van de brug. Die moesten dus na het bezoek van de man allemaal gecontroleerd worden. Gisteren is onze onderhoudsaannemer de hele brug doorgegaan om inderdaad te kijken of er schade of iets te zien is, zeg maar, in de brug. En ze hebben niks gevonden, dus dat is fijn. De provincie gaat de beveiliging van de brug aanscherpen, maar realiseert zich tegelijkertijd dat sommige inbrekers altijd wel een ingang zullen vinden. Dus zo hoort die zomer eruit te zien. Met zon, een stapelwolkje hier en daar met maximaal 22 graden. Al met al een mooie zomerse dag vandaag. Morgen dan wordt het warmer met maximaal 25 graden. Wel met wat meer bewolking en ook nog een kleine kans op een bui. Bij een matige tot krachtige zuidwestenwind. Maar richting het weekend zonniger, droger en vooral ook weer warmer. Ja, dat is precies wat je nodig hebt in het weekend. Tot zover deze Zeeland Nu voor vandaag. Voor het laatste nieuws kan je natuurlijk altijd nog terecht op onze site of in de app. Voor nu nog een fijne avond.